Welkom allemaal bij deze bijeenkomst over intimiteit en relaties. Mijn naam is Wanda Konijn. Ik ben hier om eerst even wat huishoudelijke mededelingen te doen. Daarna geef ik het woord aan Gerwin en Jacqueline. Goed om te weten, dit is een hybride bijeenkomst. Dus dat betekent dat er een groep mensen hier in Bussum is, maar er is ook een groep mensen vanuit huis aanwezig. De groep mensen hier in Bussum, die hebben na de lunch nog een bijeenkomst en dat is niet hybride. Dat stuk doen we alleen met de mensen hier live aanwezig. Tijdens de sessie mag je zeker vragen stellen. Gerben en Jacqueline zullen af en toe even vragen. Zijn er nog vragen? Dat is het moment om dat dan eventjes te doen. Voor de mensen thuis, er is in je scherm een vraag- en antwoordknopje. Klik daar even op en daar kun je al je vragen kwijt. Dat mag je de hele sessie doen. Ik zit achter de computer die vragen te bekijken en ik breng ze in op de momenten dat daar ruimte voor is. Onbeantwoorde vragen vanuit de zaal kunnen tijdens de pauzes. Als er online nog vragen zijn die onbeantwoord blijven, dan zorgen we ervoor dat dat na de sessie nog gebeurt. We zijn heel blij dat we twee hele leuke sprekers hebben voor deze ochtend. Gerben en Jacqueline, helemaal uit Nijmegen hierheen gekomen. Ik denk voor een aantal hier in de zaal ook wel bekend. Ik zal ze verder niet voorstellen, dat doen zij zelf. Dus ik zou zeggen, ik wens jullie heel veel plezier en dan geef ik het nu het woord aan Jacqueline. Een goede morgen allemaal. Staat hij aan? Prima. Mijn naam is Jacqueline Knol, zoals jullie op het scherm zien. Ik ben consulent seksuele gezondheid en ik ben ook verpleegkundig specialist binnen de kindernefrologie. Binnen het Radboud UMC in Nijmegen. Ik trap af. We gaan het in het eerste deel hebben over seksualiteit, seksuele gezondheid, intimiteit en relaties. Gerben die focust meer in op de relaties en over het bespreekbaar maken. En ik meer een beetje over misschien wat de technische dingen. Alles wat hier gezegd wordt, wordt in vertrouwen gezegd, met respect voor elkaar. Dat vind ik altijd heel belangrijk bij dit soort presentaties en bijeenkomsten. Goed, we beginnen eerst met een algemeen stukje. Want wat verstaan wij nou onder seksualiteit? Eigenlijk is dat een heel subjectief begrip. En een heleboel mensen denken dat dat alleen te maken heeft met vrije of geslachtsgemeenschap, maar het is meer dan dat. Seksualiteit hoort ons inziens bij de basisbehoeften van de mens. Het is onlosmakelijk, er zijn seksualiteit en intimiteit met elkaar verbonden. En ieder mens, welk intelligentieniveau je ook hebt, of misschien ben je wel verstandelijk beperkt, heeft seksuele gevoelens, wensen van verlangens en die ontwikkelen zich al vanaf de geboorte. Seksualiteit is zowel lichamelijk, emotioneel en dat kan alleen of met anderen beleefd worden. Dat kan op heel veel verschillende manieren, met als voorwaarde dat je ook altijd die grenzen respecteert van elkaar. En het heeft ook te maken met gezondheid. Nou, dat hoef ik de luisteraars en jullie nog niet te vertellen. Voortplanting, het heeft te maken met relaties, waar Germ straks ook meer op ingaat. Persoonlijke normen en waarden. Religie, cultuur en samenleving. Ik wilde even met jullie terug naar het aller begin van ons allen. Eigenlijk naar onze jeugd. Want die seksuele ontwikkeling die wij meemaken, zeg maar, in je hele jeugd, zeg maar, tot aan je puberteit, dat is de basis van onze seksuele identiteit, van ons allemaal. En als daarin iets niet goed gegaan is, dan heb je daar heel vaak in je latere leven nog steeds last van. Als je kijkt naar kinderen van 0 tot 7 jaar, die zijn heel sensitief en ontdekken eigenlijk de wereld en hun lijf en het lichaam van anderen, van de moeder, van de ouders, met hun zintuigen. Hè? En onze zintuigen, het horen, het zien, het ruiken, het proeven, maar ook de huid. Dus voelen, dat is ook heel belangrijk. Daar ontwikkel je in die jeugd, daar ontwikkel je je sociale normen. Je leert wat wel mag en wat je niet mag doen.
Dat wisselt allemaal uit welke sociale context je komt. En we leren gedragsregels. En we ontwikkelen daar vriendschappen. En het leren aangaan van vriendschappen, dat komt nog wel een paar keer terug, is later weer heel belangrijk voor bijvoorbeeld daten en omgaan met elkaar binnen de context van de seksualiteit. Word je wat ouder, dan krijg je op een gegeven moment interesse in seks. Hè? Wat zijn jongetjes, wat zijn meisjes, hoe zien die er allemaal uit? Ze gaan fantaseren. En in die periode dan krijgen ze ook meer interesse in de zelfbevrediging. Ze zijn zich meer bewust van het feit dat ze een jongetje of een meisje zijn. En dan komt die week van die lentekribbels. Nou, er is vaak veel over te doen in de media. Maar wat daarin belangrijk is, is dat er seksuele voorlichting gegeven wordt. En daar vind ik altijd nog wel wat haken en ogen aan zitten zelf. Ik heb er een plaatje bij geplakt van een puzzeltje. En dat puzzeltje, dat is het niet helemaal af. En dat vind ik ook met de seksuele voorlichting zoals die over het algemeen gegeven wordt. Er wordt heel erg gefocust op de informatie over de biologie en de anatomie. Van, goh, hoe zit dat nou toch allemaal in elkaar? Het voorkomen van zwangerschappen en SOA's. Want oh jee, dat moet voorop staan. Dan moeten we echt, daar moeten we, dat moet belangrijk zijn. En het gebruik van voorbehoedmiddelen. Maar er is veel minder aandacht voor bijvoorbeeld gender. Hoe voel je je? Zelfbeeld. Beleving. Vormen van seksualiteit. Heel veel manieren om seksualiteit te beleven. Een stukje weerbaarheid. Weinig aandacht voor communicatie. Hoe communiceer je nou over seksualiteit met elkaar? Sociale omgangsvormen. En dat is allemaal zo belangrijk als je kijkt hoe je je seksualiteit vormt. En dat is ook heel belangrijk voor het aangaan van die relaties. Als dit niet helder is, dan wordt het aangaan van relaties ook heel moeilijk. Nou, dan krijg je op een gegeven moment krijg je dan die puberteit. Nou, dat weten we allemaal. De hormonen gieren door je lichaam. Er verandert heel wat in je lichaam. Maar het gaat ook vaak gepaard met onzekerheid over je lichaam. Hè? Och jee, puistjes, alles wat je krijgt. Laat staan dat je een jongere bent met een nierziekte, die bijvoorbeeld een paar keer geopereerd is, je littekens hebt of wat dan ook. Is dat heel heftig. Het gaat ook gepaard met stemmingswisselingen. Hè? Dat puberbrein dat is heel druk aan het werk, maar gooit ook alles door elkaar. En je krijgt seksuele interesse in de leeftijdsgenoten. Je krijgt meer ervaringen. En er komt dus meer interactie over seks met anderen. Je moet onderhandelen daarin, je moet communiceren. Tegenwoordig gaat het veel via mobiel allemaal. Nou, daar kan ik ook een aparte webinar over geven, over seksdingen en dat soort dingen. Maar daar hoeven we het vandaag niet over te hebben. Maar communicatie komt iedere keer terug dat dat heel belangrijk is. En vanaf 18 jaar, ja, dan ga je dus meer de langere relaties aan, hè? En dus ook zeg maar de grotere emotionele betrokkenheid bij een partner als je die hebt. En dat is ook de periode dat je start met daten, het aangaan van relaties enzovoorts. Goed, als je nou kijkt naar jongeren met een chronische aandoening, die kunnen soms een hele andere seksuele ontwikkeling meemaken, doormaken. Ik heb daar zelf onderzoek naar gedaan, een aantal jaren geleden. En de hoofdpunten die daar uitkomen zijn eigenlijk een gebrek aan zelfvertrouwen. Soms ook een negatief zelfbeeld. Denk aan een kleine lengte hebben bijvoorbeeld. Cushing, van het gebruik van prednison. Littekens. Nou, en zo zijn er heel veel dingetjes die we op kunnen noemen. Ook kunnen die jongeren, die kinderen, andere lichamelijke gevoelens ervaren door medische handelingen. Daar bedoel ik bijvoorbeeld bij, als je jong bent en je moet jezelf katheteriseren, dus je blaas ledigen bijvoorbeeld, dan leer je dat op een gegeven moment om dat zelf te gaan doen. Stel je voor dat je dan opgenomen wordt, of je kunt dat even tijdelijk niet, dan gaat iemand anders dat voor je doen. Maar als jij dan bijvoorbeeld in die puberteit zit, is dat bijvoorbeeld een hele lastige periode. En dat is bijna een soort inbreuk op je integriteit. Hè? Dus
Het lijkt iets kleins misschien, zoals ik het vertel, maar als je dat dan meemaakt en je maakt het meerdere keren mee, dan vormt dat ook weer je seksuele identiteit, ook in je latere leven. En het essentiële contact met die leeftijdsgenoten, weer die communicatie, dat is vaak minder. Stel je voor dat je moet dialyseren, 3 dagen in de week. Nou, ik denk dat jullie allemaal weten wat ik daarmee bedoel. 3 dagen, 3 verloren dagen. 3 dagen niet naar school. 3 dagen minder contact met vriendjes en vriendinnetjes. Dus die sociale vaardigheden zijn ook echt heel belangrijk om in de toekomst te daten. Nou, als je dus kijkt, dus een goede basis in je jeugd, dat is heel belangrijk voor je seksuele gezondheid in de rest van je seksuele leven. Ik geef nu even het woord weer terug aan Wanda, want er is een behoefteonderzoek gedaan, zeg maar, een behoefteonderzoek intimiteit, seksualiteit en relaties. En Wanda die trapt het eerste stukje af. En later in onze presentaties komen daar ook weer iedere keer stukjes van terug. Yes. En even heel kort. Het is helemaal goed om een beetje achtergrond te hebben. Om in gedachten te houden als het hierover gaat. Is dit beter? Oké, top. Misschien weten jullie nog van vorig jaar, toen hebben we het thema vermoeidheid gehad. Het hele jaar zijn daar steeds dingetjes over aan orde geweest. Dat was een symptoom. Dit jaar hebben we gekozen voor dit symptoom. Een stukje intimiteit, relaties en hoe je daarmee om kunt gaan. Maar om dat goed te doen, vragen we eigenlijk aan onze achterban, waar hebben jullie dan behoefte aan? Dus wat moeten wij dan doen? Hoe kunnen wij jullie helpen? Dus dat hebben we vorig jaar gedaan, hebben we dit jaar weer gedaan. Dus wat Jacqueline al zei, er komen steeds wat dingetjes terug in de presentatie. Ik geef even heel kort wat achtergrond aan jullie om te laten zien wat dit onderzoek inhoudt. Dus er zijn ongeveer, volgens mij waren er nu 252 reacties. Oh ja, het staat hier ook, 252 mensen hebben dit ingevuld. Het grootste deel van de mensen zijn mensen met een transplantatienier, maar we hebben ook gegevens van mensen met nierschade of donoren, mensen die dialyseren. Dus we kunnen ook de verschillende reacties koppelen aan wat voor behandeling mensen hebben. Er komen straks nog dingetjes van terug. Qua leeftijd, dat is belangrijk. Daar hebben we natuurlijk voor vandaag ook. Vanmiddag zal het daar ook over gaan. En Gerben komt hier ook nog op terug. De jongste respondent was 23 en de oudste was 90. En alles daartussenin. Dus het is ook even goed om te weten. Dus wat er gepresenteerd wordt over de uitkomsten, dat gaat over al deze mensen. Nou, er waren iets meer vrouwen dan mannen, maar over het algemeen komt dat redelijk 50-50 uit. En dit is ook nog even een belangrijke achtergrond. Het grootste deel van de mensen is getrouwd of heeft een relatie. Dus dat is wel even belangrijk om in gedachten te houden als je kijkt naar wat eruit komt. Dus we kunnen dat ook opsplitsen. Dus we kunnen ook kijken van, nou, wat zeggen nou die mensen die geen relatie hebben en wat zeggen de mensen die wel een relatie hebben. Daar kunnen we dus verschillen in zien. En dit is even het laatste stukje. Dit is belangrijk als introductie verder voor vandaag. Want we hebben dus gevraagd, waar heb je behoefte aan? Wat wil je weten als het gaat over intimiteit en relaties? Nou, dan komt er verder weg op nummer 1 uit dat mensen inzicht willen hebben in de relatie tussen nierziekte en seksuele klachten. Dus daarom zijn Jacqueline en Gerben hier. Jacqueline heeft er al een mooie start mee gemaakt, maar daar gaat ze zo meteen mee verder. Dus zo geven we onze activiteiten ook vorm. Dit is de grootste behoefte. Dus daar gaan we jullie ook informatie over geven. Daarnaast is er behoefte aan behandelingen en adviezen. En manieren om ermee om te gaan, dat zie je ook gedurende het jaar terugkomen in onder andere het Nier Magazine. Dus Hester zit in de zaal. Als je daar meer over wil weten of nog tips hebt voor Hester, dan kun je ook nog bij haar aankloppen. Dus dat is eventjes waarom we hier zijn vandaag. Dit is wat eruit is gekomen. Dus we hopen dat het aansluit bij de informatiebehoeften die jullie hebben. Dan geef ik het woord weer terug aan Jacqueline. Nog heel eventjes kort, eventjes een inleiding dat we allemaal over hetzelfde praten. Ik kan daar snel doorheen gaan. We praten hier over mensen, patiënten met een nierfunctie vervangende therapie. Dan weten we, 1 is de conservatieve therapie. Ben je nog niet aan dialyse, heb je dieet en heb je medicijnen.
We hebben mensen die dialyseren, hetzij peritoneaal dialyse, hetzij hemodialyse, en we hebben de niertransplantatie. Goed, wat zijn over het algemeen de symptomen die de mensen ervaren? Dat is de bloedarmoede, de hoge bloeddruk, huidklachten, jeuk, misselijkheid en gebrek aan eetlust, spierkrampen, botproblemen, vermoeidheid, slaapproblemen en depressieve gevoelens. Met name de depressieve gevoelens en de seksualiteitsproblemen kwamen ook weer voort uit het behoefteonderzoek. Dat is een beetje een greep uit het geheel. Nou, als we dan kijken, hebben de mensen die dit ingevuld hebben, hebben die naast hun nierproblemen ook nog andere aandoeningen bijvoorbeeld of andere gezondheidsklachten? En wat mij daarin opvalt, is dat een groot gedeelte suikerziekte ook heeft en hartproblemen. Dat brengt mij op de volgende dia. Diabetes, hartproblemen, dat heeft allemaal te maken met onze bloedvaten. En we weten dat mensen die nierfalen hebben, problemen hebben met hun bloedvaten. Hoe komt dat? Dat komt door hoge bloeddruk, door ophopingen van cholesterol, maar ook door de ontregeling van je calcium en je fosfaathuishouding. Als je nou kijkt naar een bloedvat, dan zie je hier een bloedvat wat mooi open is. Hier zie je wat plakjes ontstaan, zo heet dat. Nou, dat krijg je sowieso als je wat ouder wordt. Maar bij nierfalen dan verslechtert dat wat. En die plakjes worden steeds groter, waardoor natuurlijk de lumen van een bloedvat steeds kleiner wordt. Dus de doorbloeding kan in delen van het lichaam minder worden. En de bloedvaten worden wat stugger. Bloedvaten gaan normaal, bewegen die een beetje mee. En dat worden wat stugger en dan krijg je wat stolling, risico op stolling of afsluiting van de bloedtoevoer. Ik was een presentatie aan het maken en toen kwam er ineens een mailtje binnen. En dat was het mailtje, dat was wel grappig. Dat was het mailtje voor een uitnodiging voor een webinar over slagaderverkalking. Die is binnenkort. Op donderdag 27 juni. Dus ik plak hem er even tussen om jullie daar in ieder geval op attent te maken. Want dit is wel een belangrijk gegeven. De vaatschade bij nierfalen. Als je nou kijkt naar de nier, het is een dia met heel veel plaatjes, dan zie je, dit is de nier. Dit stukje hebben ze eruit gehaald, hier wat vergroot. En hier ziet u een soort filtertje. En dat noemen we een nefron. Bij een gezonde nier word je geboren met 1 miljoen filtertjes per nier. Enorm, hè? Dus maar kan je nagaan hoe klein dat dan ook allemaal is. Maar zo'n filtertje, dat bestaat uit een bloedvat wat erheen gaat, een slagader. En een bloedvat wat eruit gaat. En hier wordt het dan schoongemaakt. En via dit buisje, wat weer hier in het gele uitmondt, volgt de urine. Hoge bloeddruk, calciumfosfaat, nou allemaal redenen waardoor je vaatschade krijgt. Dus kan je je dan ook voorstellen dat dan die microscopisch kleine bloedvaatjes de eerste zijn die dicht gaan zitten. He, dus vanuit vaatschade naar nierfalen. Helder? Ja? Dat is wel belangrijk om te begrijpen, want die bloedvaatjes hebben natuurlijk overal in ons lichaam. Nou, dan heb je de stadia natuurlijk, van hoeveel van die filtertjes zijn er nou eigenlijk gesneuveld in je lichaam. Nou, en dan heb je die GFR, sommigen zijn er misschien mee vertrouwd, maar dat is de hoeveelheid urine, of hoeveelheid bloed wat door de nieren stroomt, zeg maar. Kom je helemaal hier bij minder dan 15 milliliter per minuut, dan ben je toe aan dialyse of nierfunctie vervangen. Dus even met grote stappen even er doorheen. Maar nu gaan we de relatie leggen waarvoor we hier dus ook allemaal zijn. Wat is nu de relatie tussen die seksuele problemen en die klachten van nierfalen? Nou, dan ziet u hier een dia
En er staat bij, welke klachten heb je ervaren op het gebied van seksualiteit in de afgelopen maand? Nou, over het algemeen, dat is ook groen aangegeven, zien we zeg maar de verminderde interesse in seksualiteit, in seks. Er staan nog een heleboel onder. Ik heb ze eruit gehaald en vergroot en ga daar meer uitleg over geven. Waar we het ook over gaan hebben, en Gerben gaat er straks ook weer over verder. Wat doe je daar dan mee als je die seksuele problemen ervaart bij jezelf? Ja, heeft er dan een arts een behandeling voorgeschreven? Hè? En zo ja, of doorverwezen naar een andere zorgverlener? Tja, en dan werd ik daar toch een beetje, ja, een beetje treurig van. Want we zeggen eigenlijk 38 mensen, 66% zegt van nee, eigenlijk niet. En bij een paar mensen wel. En ja, soms naar een andere specialist. Hè? Een huisarts of een gynaecoloog of een uroloog. Eén keer naar een seksuoloog. Maar er was wel heel vaak was een medicatie voorgeschreven. Maar natuurlijk, wij weten ook dat niet alles met een pilletje op te lossen is. Hè? We moeten altijd kijken wat erachter zit. En in hoeverre heeft die behandeling die dan voorgeschreven is door de arts u ook geholpen? Ja, en daarop zegt ook eigenlijk een groot deel van ja, een klein beetje. Dus eigenlijk niet iemand die volledig zegt van ja, drie, die zegt nou, het heeft veel geholpen. Welke steun ontvang je niet, maar zou je heel graag willen ontvangen? Dat was ook een vraag uit het behoefteonderzoek. En men zou graag meer steun en begrip willen hebben van de partner. Dus dat zijn mensen die in een relatie zitten. En van de artsen of de zorgverleners, daar verwachten we allemaal van dat die met name goed informatie geven en tips en medicijnen. De werkelijkheid is anders hoor. Dat hoef ik jullie eigenlijk niet te vertellen, anders zitten jullie hier niet. Maar dan gaan we eens even kijken. Nou, ik ga dus even die klachten die aangegeven zijn, ga ik er even uitzoomen. En dan vinden we hier de verminderde interesse in de seks. Dat is 64%. Dus dat is een groot deel van de mensen. Wat ligt daar aan ten grondslag? Wat kan daar aan ten grondslag liggen? Dat is een veranderde situatie. Als je van een gezond iemand wordt met een aandoening, met een ziekte, dan doet dat iets met jezelf en dan doet dat ook iets in je leven. Seksualiteit, emotionaliteit, intimiteit is iets van jezelf, dus dat doet daar ook iets mee. We zien dat mensen met nierfalen veranderingen ook krijgen in hun hormoonspiegels. We weten dat mannen een wat lager testosteron krijgen. En we weten dat de cyclus bij vrouwen, dus de menstruatiecyclus, de hormooncyclus van de oestrogenen en dergelijke, verstoord raakt. Verminderde interesse komt soms ook door vermoeidheid. We weten allemaal dat nierfalen ernstig vermoeiend is. En dan heb je ook niet altijd zin of interesse om aan seks te doen. Soms spelen ook angst. Angst voor de toekomst, angst op dat moment, schaamte, boosheid en depressieve gevoelens een rol. Hè? Soms gaat het gepaard met een negatief zelfbeeld. Je ziet er ineens anders uit. Je hebt misschien wel een slang in je buik. Of je hebt een dialyselijn. Of je bent geopereerd en je hebt littekens. Of je krijgt medicijnen waar je wat zwaarder van wordt. Terwijl je altijd een bepaald postuur gehad hebt. Dat doet iets met je beleving van seksualiteit en intimiteit. Stress. Nierfalen. Het omgaan met nierfalen. Dat is een behoorlijke stressfactor. Relationele problemen. De relatie tussen jou en je partner, de relatie tussen jou en vrienden, verandert. En vergeet niet de dialyse. Dat was het verkeerde knopje. De dialyseomstandigheden. Als je gaat dialyseren, dan komt er nog een behoorlijke factor bij van vermoeidheid en stress en angst. Er was ook een item over problemen om seksueel opgewonden te raken. Dat zijn dus 44% van de mensen. Dat kan ten grondslag liggen
aan medicatie. Aan antidepressiva bijvoorbeeld, sommige vormen. Maar het kan ook ten grondslag liggen aan bepaalde medicijnen om de bloeddruk naar beneden te halen. En bij jonge vrouwen in ieder geval voor de menopauze, de anticonceptiepil. Maar wat een belangrijke is, en dat heeft niets met nierfalen te maken, maar dat is van om opgewonden te kunnen raken, heb je seksuele prikkels nodig. Als je geen seksuele prikkels hebt, of niet genereert, dan kan je ook niet opgewonden raken. En dat komt ook heel vaak doordat wij te veel in ons hoofd zitten. We zijn te veel met andere dingen. Oh, de vaatwasser moet nog uitgeruimd worden, de kinderen moeten nog naar school. We moeten nog zoveel doen. Hè? Dat ratelen in het hoofd. Dus je moet daar ook echt ruimte voor maken. Soms ook angst. Angst voor beschadiging van je dialyselijn, je shunt of je transplantaatnier. In het begin is dat ook doodeng natuurlijk om intiem te worden. En je hebt dit soort dingen. Faalangst. Hè? Van, oh jee, het is bijna weer zondag. Hè? Even, ik chargeer even. Hè? Ik chargeer nu even. Het is nu bijna weer zondag en nu moet ik presteren. En ik heb er de puff niet voor. Hè? Dus ik denk dat dit, ik zie jullie ook knikken, dus jullie herkennen dit ook. Dit is echt heel klassiek iets. En als je nou kijkt, wat zijn nou de voorwaarden voor een adequate opwinding? Dat is eerst jezelf. Kijk naar jezelf. Van waar ben je nou overal mee bezig? Wat wil je? Waar sta je? Kan je ruimte geven? Dan is heel belangrijk je relatie. Zitten we op hetzelfde niveau of ontsporen we? Is dat uit balans? De omstandigheden. Hè? Een ijskoude kamer of je bent vaak wel wat kouwelijk als je nierfalen hebt. Zorg dan dat de kachel in ieder geval even flink aanstaat. Hè? Creëer ook goede omstandigheden, zeg maar. En seksuele prikkels. Nou is het zo dat mannen eerder opgewonden raken dan vrouwen. En toen dacht ik, toen ik dat opschreef, van ik ga jullie even een technisch tipje erbij zetten. En dat is de seksuele responscyclus. Dit is een plaatje over hoe zeg maar, het hele proces verloopt. Als je kijkt naar seks, dan zie je eerst dat er een periode is van verlangen. Dan komt dat stuk van de opwinding. Dan kom je op een soort plateaufase, dan is het even rustig en dan krijg je pas het orgasme. Nou, helder zou je denken, hè, zoals we hier zien. Maar dit is eigenlijk het praatje van hoe wij als vrouwen dit beleven. Bij mannen gaat die opwindingsfase gelijk omhoog. Die zijn heel snel. Dat is altijd zo geweest. Dat heeft niks met een jurkbaan te maken. snel. Wat belangrijk is, is om dat te realiseren. Dat mannen snel door die opwindingsfase gaan en wij vrouwen doen dat veel langzamer. Maar hebben dat ook echt nodig om uiteindelijk ook tot een orgasme te kunnen komen? Onthoud het. Kom er straks weer verder op terug, Reesnaert. Nou, wat zijn nou tips voor een adequate opwinding? Omarm jezelf en elkaar. Neem er ook de tijd voor. Een vluggertje, dat werkt niet. Dat gaat gepaard met op een gegeven moment pijn bij vrijen. Dat gaat gepaard met, ja, hoe moet je het zeggen, weinig voldoening ervan hebben. Neem er echt rustig de tijd voor. Zorg goed voor jezelf. Hè? En wat heb je nodig? Realiseer je van wat heb jij nou nodig om te ontspannen? Kom eerst even tot rust voordat je zeg maar dat gaat doen. Dus neem ook echt de tijd ervoor. En realiseer je van waar wordt of werd je opgewonden van? Hoe kwam jij nou in die opwinding terecht dat het ook prettig voelde?
creëert tijd. Ik heb het er net al over gehad, want zin in seks, dat ontstaat niet zomaar. Zin in seks, intimiteit, dat moet je creëren. Vandaar mijn opmerking net van de zondagochtend, omdat we dan vaak wel weer tijd hebben, maar realiseer je dat je daar ook echt tijd voor moet maken. En onderzoek andere vormen van vrijen als het op de oude manier, zoals je het altijd gewend bent, zeg maar, niet meer gaat. En ga op zoek naar prikkels die je ook allebei fijn vindt. Ja, zet een muziekje op. Kom even terug naar dat zintuig. Hè, al die zintuigen over voelen bijvoorbeeld. De huid is natuurlijk heel gevoelig. Masseren, zoiets, dat helpt ook allemaal. Nou, dan kom ik misschien wat confronterende plaatjes nu de aankomende tijd. Maar ik heb ze erbij gedaan gewoon omdat het helder is voor iedereen. Dan komen we bij het punt over de erectieproblemen. 44% van de mensen die de behoefteonderzoek ingevuld hebben, hebben dat aangegeven. Kijk, daar kom ik weer. Verminder de bloedtoevoer door de bloedvaten, bloedvatvernauwing heeft ermee te maken. Nou, ik hoef niet te vertellen dat we hier tegen de penis aankijken in rusttoestand en in erectietoestand. En zo ziet het eruit, zeg maar, van binnen als je het doorsnijdt. En dan zie je, dit zijn de zwellichamen. De zwellichamen die zitten dus zeg maar in het mannelijk geslacht en die zwellen op om een erectie te kunnen krijgen. En die worden voorzien van bloedtoevoer via die kleine bloedvaatjes. Even terug naar een paar dia's geleden. Bloedtoevoer door de verkalking, hè, in de aderen zeg maar, wordt minder. Dus er kan minder bloed naar de zwellichamen. Dus kan er minder moeilijk een erectie opgewekt worden. Heb ik dat helder uitgelegd? Ja. Maar hoe ontstaan die erectieproblemen? Dus aan de ene kant door die bloedtoevoer die verminderd is. En aan de andere kant zijn er dus ook medicatie, dus middelen zeg maar, die daar ook mee te maken hebben. Antidepressiva, dat zijn echt wel beruchte medicatie die hiermee te maken kan hebben. Maar ook middelen tegen een hoge bloeddruk en met name die zogenaamde beta-blokkers. Je hebt heel veel middelen om een hoge bloeddruk naar beneden te krijgen. Hè? En bij de een is de een goed en bij de ander is de ander goed. Maar dat zijn met name de blokkers die allemaal op lol eindigen. Propranolol, nou zo heb je er wel meer. Hè? Dus als je denkt van nou ik heb een potje, ik heb mijn medicijnen, dat eindigt op lol, dan zit die daarbij. Maar ook sommige plaspillen, dus de hydrochlortiazide en de spironolactone. Maar ook de nevidipine, die sommige mensen gebruiken zeg maar voor hartklachten, voor de angina pectoris klachten. Denk je nu bij jezelf van hey, ik gebruik die medicijnen ook. Ik heb echt last om erecties te krijgen. Vind ik niet fijn. Bespreek dat dan ook met je arts de volgende keer. Zeg dat je het hier gehoord hebt en dat je dat bespreekbaar wil maken. Nou, wat is nu de behandeling daarvoor? Want het is natuurlijk een heel, heel vervelend probleem. Weet je nog die dia, een paar dia's hiervoor, dat de arts heel veel medicijnen voorgeschreven had? He, dat was een dia van 12 keer werd medicatie voorgeschreven. Ja, dat zijn bijvoorbeeld medicijnen zoals Viagra, Cialis, nou zo zijn er wel meerdere. Wat doen die medicijnen? Die ontspannen die bloedvaten, zodat er meer bloed door die zwellichaampjes stroomt. Plaatje hiervoor, he, die zwellichaampjes moeten echt gaan uitzetten. En dat zorgt dan weer voor een erectie. En de duur van zo'n pilletje, dat kan wel 4 tot 36 uur zijn. Dat wisselt per mens. Nou, dat is een mogelijkheid om dit te doen. Dit is wel weer een mogelijkheid dat je ook je seksualiteit, je activiteit ook moet gaan plannen. Want het is niet zo, ik neem hem in en ik krijg gelijk een erectie. Hoe zou je het ook kunnen managen? Door middel van een injectietherapie.
Ja. Dat is een injectie. Die zet je zelf, de mannen zelf, in hun zwellichaam. Die zwellichamen die zitten hier aan de zijkant van de penis. Ik ken mensen die dat doen en die daar heel tevreden over zijn. En die werkingsduur is ongeveer, zeg maar, zo'n 3 uur. Dit zijn medicijnen die... Ik zou niet weten of een nefroloog dat voor kan schrijven, maar in ieder geval een uroloog is daar wel heel vertrouwd mee en zou dat heel goed kunnen voorschrijven en ook daarin begeleiden hoe je dat dan ook weer toe moet doen. Andere mogelijkheid is bijvoorbeeld een vacuümpomp. Die is al wat ouder. Die is al wat ouder. En dat is eigenlijk een cilinder, hè, zoals je dat hier ziet. Die plaats je over de penis. En dit is een elektrische, zeg maar. Dus die gaat automatisch. En je hebt er ook echt eentje die je nog met de hand moet pompen. Dan trek je eigenlijk, haal je het bloed uit de penis. Vervolgens plaats je daar een ringetje overheen. Dat zit dan aan de onderkant van de penis, om maar even zo te zeggen. Maar het werkt bij sommige mannen goed. Maar je moet dat niet langer doen dan 30 minuten. Want anders gaat dat toch ook weer ten koste van de bloedvaten in de penis. Dus is niet echt iets wat veel gebruikt wordt. Er zijn momenteel heel veel andere mogelijkheden. Maar dit bestaat al wat langer. Een andere mogelijkheid, waar mensen ook wel eens voor kiezen, dat is, zeg maar, de erectieprothese. Dat is een prothese, dat zie je hier, die wordt door de uroloog in de penis geplaatst. Er zit een klein pompje onder in de balzak. En boven op de pubus, zeg maar, dus op het schaambeen, hè, om maar even zo te zeggen, zit een reservoir. Door het oppompen van dit pompje vloeistof in het reservoir, wat dan weer zorgt dat dit recht komt te staan. Door hierop te drukken, loopt het weer leeg naar het pompje en kan de penis weer naar beneden gevouwen worden, zeg maar, in rusttoestand. En die erectie is, ja, voor onbepaalde tijd. Dat kan je zelf bepalen hoe lang je dat dan zou willen. Is ook verder niet raadelijk. Maar wel een hele belangrijke, vind ik altijd. Even kijken waar ik hem gezet heb. Hierboven, je kunt geen spontane erecties meer krijgen. Omdat die functie van die zwellichamen onklaar gemaakt is. Dus dat is ook wel een ding. Dat is ook wel een ding. Maar dit zijn de therapieën, de behandelingsmogelijkheden die er op dit moment zijn. En daarvoor zou je het beste bij een uroloog, kunnen zijn. Ik denk misschien even kort, Wanda, misschien even vragen tot hier. Heb jij vragen op de chat? Nee. Vragen vanuit de zaal, ja, Tom? Ja, ik heb een paar slides terug. Ja. Ging het over de winterbeweging terug gaan? Ja, zeg maar, je zegt, ja, maar stop. Ja, nog even terug. Ja, hier. Die volgende? Eentje vooruit. Ja. Dat wordt dan te veel in je hoofd genoemd. En dan noem je allerlei dingen, want daar was er nog wat dingen. Ja. In hoeverre is dat anders bij mensen met een nieraandoening dan mensen? Nee. Normale mensen? Nee. Nee hoor, dat is precies hetzelfde. Dat is precies hetzelfde. Maar ik vond het heel belangrijk om hem erin te zetten, omdat heel veel mensen dat eigenlijk vergeten. Hè, die denken dat het maar verlangen en opwinding zomaar hup uit het niets komen. Maar dat is niet zo. Je moet eerst even terug. De vraag was een hele goede, ja. Want de vraag is eigenlijk van de vraag van te veel in je hoofd. Hè, wat ik zei over de vaatwasser, de kinderen naar school brengen en dat soort dingen. Dat was de vraag. Ja, die komt voor bij mensen met nierziekte, maar natuurlijk ook bij mensen met geen nierziekte. Dat is, maar ik vond het wel een hele belangrijke om te noemen. Hè? Opwinding, verlangen komt niet voor niks. Goed, gaan we toch weer even terug, want dan komen we bij de vrouwtjes zo. Ja, in de chat ook niks, hè? Nee, helemaal goed. Dan gaan we verder, dan komen we bij de vrouwen. Pijn bij vrouwen en moeilijk
vochtig worden, zeg maar, in de vagina. Dat komt ook bij 59 mensen die dat ingevuld hebben, vrouwen die dat ingevuld hebben, komt dat ook terug. Ga ik jullie toch weer even een klein anatomielesje geven, om dat ook goed te kunnen begrijpen. Het vrouwelijk genitaal. Heel klein plaatje. Plasbuisje, vagina. En dit wat je ziet, dat is hier uitvergroot. En dat is de clitoris. Oftewel kittelaar, hoe je het ook wil noemen. Als je kijkt, de ingang van de vagina, dat zit dus hieronder de plasbuis. Dit gedeelte helemaal. Zo. Daar merken we dus dat we minder vochtig worden als je nierfalen hebt. Of dan kunt minder vochtig worden. Maar wat gebeurt er nou eigenlijk? Hoe komt dat nou? Want waarom wordt dit hier niet vochtig? Hoe gaat dat nou normaal, zeg maar? Hoe hoort dat nou te werken? De clitoris, het genitaal, wordt gestimuleerd in de fase van de opwinding. Dan gaan de schaamlippen, die worden wat dikker. Clitoris wordt wat dikker. En in het gebied van... Oeh, dat spukt weer. En in de vagina, zeg maar, daar wordt het vochtig. Weer bij die aderen, die vaatschade. Doordat de bloedvaten wat minder open zijn, is er minder bloedtoevoer richting de vagina. En kan je dus minder vocht afgeven, want dat komt vanuit die bloedvaten. Daar kan het door komen. Maar het kan ook komen, en dat is ook weer voor mensen zonder nierfalen en met nierfalen, een daling van het oestrogeengehalte. Heel veel vrouwen die hebben na de menopauze, hè, dus dan hebben ze een daling in de oestrogenen, hebben last van het feit dat ze minder vochtig worden tijdens de seks. Medicatie, kom ik straks weer op terug. En wat we dan niet moeten vergeten, is dat veel mensen te snel naar hun hoogtepunt willen als we het hebben over vrijen en seks. Dan kom ik weer even naar die responscurve. Dat ik zei, wij vrouwen moeten daar echt even wat langer over doen. Die mannen die gaan harder, sneller. Als wij ons aanpassen aan de man, hebben we helemaal geen tijd om vocht te krijgen. En dan krijg je ook klachten van pijn bij vrijen. Je hoort daar ook heel veel jonge mensen over. Hè, die aan het begin staan van hun seksualiteit en beleven van seksualiteit. Dus neem de tijd voor die opwinding. Zorg dragen, wat kan je eraan doen? Zorg dragen voor die goede opwinding. Wat echt helpend is, want je kunt daar verder niets aan doen. Dat is een feit. Dat is om van tevoren met een vinger bijvoorbeeld wat glijmiddel naar binnen te brengen. En als je vrijt met een condoom of iets, dan kan je het condoom ook zeg maar wat meer insmeren met glijmiddel. En zorgen dat het milieu in de vagina, dus zeg maar hoe de vagina werkt, wat er allemaal in voorkomt, dat je dat niet met zeep gaat wassen. Want dan verstoor je dat milieu en dan krijg je wat schimmelinfecties, dan krijg je wat kleine irritaties en dat geeft dan ook weer pijn. Moet je niet doen, moet je niet doen. Gewoon met water. Was dit duidelijk of zijn daar vragen over? Nee? Een ander punt was het ongemak bij lijnen, shunt of een transplantaatnier. Ik begrijp dat ook. Dat is ook zo heel logisch natuurlijk. Want je bent heel bang voor beschadiging. En als jij bang bent dat dat beschadigd wordt, dan kan je ook niet ontspannen. Laat je goed voorlichten. Laat je goed voorlichten. Wat kan zo'n lijn hebben? Kan je daar goed, als je daarop drukt, kan dat kwaad? Zit je goed vastgeplakt? De verpleegkundigen die kunnen daar heel goed antwoord op geven. De dokter natuurlijk ook, maar de verpleegkundigen ook. En ga omdenken. Omdenken van, oké, die lijn die zit er nou. Ik vind dat toch allemaal een beetje spannend. Ga kijken hoe je seksualiteit beleeft. Hoe je vrijt. Maar kijk dan ook wat mogelijk is om iets heel anders te doen. Hè? Dus wees creatief met elkaar. En doorbreek die patronen. Heel makkelijk gezegd.
maar moeilijk om te doen. Maar tegenwoordig met internet is er ook wel weer veel te vinden. Nou, ik heb jullie ook wat tips gegeven, gezegd waar een behandeling uit kan bestaan. Deze dia die gaat erover. De tips die dus de mensen gegeven hebben die het behoefteonderzoek ingevuld hebben. En er was iemand die zei van ja, doe inspiratie op via internet. Oefeningen met de bekkenbodemspieren ter ontspanning. Kan nooit kwaad, is altijd goed. Iemand gebruikt dus inderdaad de erectiepomp. Die vindt dat heel prettig. Bespreekbaar maken met de partner. Hè? Dat klinkt ook heel makkelijk en klinkt als een inkoppertje, maar is een hele moeilijke. Omdat je in een totaal veranderende situatie zit. Dat is dan iets waar Gerben ook weer straks op terugkomt. Iemand schrijft, ja, je behoeften intomen. Bewegen, gezond eten en letten op je BMI. We weten allemaal dat fors overgewicht ook weer problemen geeft aan de vaten en hoge bloeddruk. En dat is een van de boosdoeners, hè, die bloedvaten. En één persoon die zweert bij de Viagra. Waar kan je nou eigenlijk terecht, hè, met al deze vragen die jullie mogelijk hebben? Er zijn een aantal goede sites, ik heb ze hier opgezet, waar je informatie kan vinden. Maar dat gaat met name over seksualiteit, intimiteit, zonder ziekte die daaraan hangt, behalve de Six and Sex, die gaat wel uit van een aantal ziektebeelden ook. Daar kan je informatie krijgen. Men denkt van oké, de dokter bespreekt het bijna niet. Ik kan daar eigenlijk niet goed terecht. Bij wie kan ik dan terecht? Moet ik dan naar een seksoloog? Dat is ook weer zoiets. Daar zijn wij helemaal, over het algemeen zijn wij daar helemaal niet zo mee bekend, hè, met seksologen. Laat ik zo zeggen, een seksuoloog die heeft als achtergrond is of arts of psycholoog of is wel iemand die academisch geschoold is en daarnaast seksuologie zeg maar is gaan studeren, maar met name inzoomt op de, zo noemen wij dat, op de seksuele dysfuncties. En de seksuele dysfuncties, dat zijn bijvoorbeeld niet vochtig worden bij het vrije, de erectiele stoornissen, dat soort dingen. Maar als je nou kijkt naar wat ook in behoefteonderzoek naar voren komt, de relationele problemen, blijf met elkaar in contact, blijf praten met elkaar. Wat doet dat in je relatie, wat doet dat met jezelf? Kan je ook heel goed terecht gewoon met de psychosociale hulpverlening in je eigen regio of in je eigen centrum. He, denk aan bijvoorbeeld de maatschappelijk werkende, de psychologen, dat soort dingen. Dus bespreek. Ja, ik zeg dan bespreek, maar dat is een beetje het punt dat het weinig besproken wordt in de spreekkamer. Maar ga even goed bij jezelf te raden van wat speelt er nou eigenlijk? Heb je informatie nodig omdat je moeite hebt met het krijgen van erecties bijvoorbeeld? Nou, dan kan je heel goed weer naar die seksoloog. Maar zeg je van, ik zit gewoon met mijn relatie in de knoei. Of ik weet niet hoe ik moet daten. Of hoe moet ik dat nu aanvliegen? Hè, de eerste keren dat ik ga vrijen. Ja, dan kan je ook heel goed bij andere hulpverleners terecht. Goed, dat was mijn laatste slide. Ik kijk even naar Wanda achterin. Zijn er vragen? Dan zijn we compleet geweest. Wat ik me niet kan voorstellen. Maar in ieder geval zijn we helder geweest, denk ik. Ja. Zat hier nou nog een slide achter? Ja, dat is deze slide. Was We hebben nu een korte pauze. Ik kijk even op de klok. Het is 11:50. Dus even een drink- en een plaspauze. Dan gaan we om 11:55. Dus een kwartiertje. Dan gaan we weer verder. En dan neemt Gerben het van mij over. Ja? Goeie pauze. Dank je. Ja.
Nou, we gaan weer verder na de pauze. Ik mag het stukje doen over de psychosociale problemen bij intimiteit en relatie. Mijn naam is Gerben van der Bos. Ik ben medisch maatschappelijk werker in het Radboud UMC. En ik kom deze dingen dus wel eens tegen in het contact met mijn patiënten. Ik heb deze presentatie genoemd, de olifant in de kamer. En dat was eigenlijk een aanleiding van de Nie Magazine, die jullie misschien allemaal gelezen hebben. Daar was een artikel wat specifiek ging over de spreekkamer. Dat was dan de olifant in de spreekkamer. Maar ik dacht, nou ja, die olifant zit eigenlijk niet alleen in de spreekkamer. Die olifant zit eigenlijk in meerdere kamers. Dus ik dacht, laat ik hem even in zijn algemeenheid noemen. De olifant in de kamer. En dan gaat het dus juist over dit onderwerp. Intimiteit, relaties, seksualiteit. En in de presentatie die ik geef, zullen jullie merken dat... Dat is bij mensen met een nierziekte het geval, maar we hadden het er net ook al even in de pauze over. Dat zijn eigenlijk dingen die ook gebeuren bij mensen die niet een nierziekte hebben. Die olifant zit eigenlijk heel vaak in die kamer. En dat gaat dan toch een beetje zo op deze manier. Dus er is iets heel uitgebreids wat er speelt, maar we doen net alsof het er niet is. Of we vinden het toch eigenlijk heel ingewikkeld om het over dat onderwerp te hebben. Dus eigenlijk is dit webinar en deze themadag daar in dat opzicht eigenlijk heel mooi. Dit is de dingen die ik met jullie wil gaan bespreken. Ik wil even naar de PROMS kijken. De PROMS zijn de Patient Related Outcome Measures. Nou, dat is een duur woord voor eigenlijk een soort onderzoek, cliëntonderzoek die gedaan wordt. En dat zegt eigenlijk al wel heel veel over dit onderwerp, over deze olifant. Dan wil ik even kijken naar het behoefteonderzoek wat de NVN gedaan heeft. En dan wil ik eigenlijk wat gaan toespitsen op, als die problemen er zijn, zoals Jacqueline heeft besproken, wat zijn dan de elementen die daarin zitten? Er zitten wat psychosociale elementen, dus wat je loopt te denken en wat voor effect dat dan heeft op de relatie. Daar speelt zelfbeeld en lichaamsbeeld een hele grote rol en ik ga die twee even uit elkaar halen. Dat gaat natuurlijk altijd in relatie tot de ander als het over seksueel contact gaat. Steun is daar een belangrijk onderdeel in. En ik wil het ook even hebben over alleenstaande. Want we hebben het natuurlijk de hele tijd over de partner en de naaste. Maar een alleenstaande heeft ook seksuele behoeftes. En is ook bezig met seksualiteit en intimiteit. Dus daar spelen wel iets andere elementen. Daar staan we even bij stil. En dan als laatste nog even van hoe die olifant in de spreekkamer. Hoe bespreek je het dan als er problemen zijn met de arts? Gaan we eerst even naar de PROMS. Er is een PROMS gedaan voor dialysepatiënten. Dat gebeurt eigenlijk doorlopend. En er zijn in 2022 is er in december 2022 is er een artikel over verschenen in het nefrovisieboek wat gaat over nierfunctievervangende therapie. En daar hadden ze dit overzichtje. En dit zijn eigenlijk de 10 meest voorkomende symptomen bij dialysepatiënten. Nou, en daar staat op deze plek verminderde interesse in seks. Weliswaar op de 9e plek. Maar als je even kijkt naar de andere symptomen, vermoeidheid, spierkrampen, moeilijk slapen, droge mond, moeilijk in slaap vallen, pijnlijke botten en gewrichten. Nou ja, je kunt zich voorstellen, het heeft allemaal effect op het seksueel contact. En dus weliswaar is het voorkomende probleem staat op de 9e plek. Maar alle andere problemen hebben daar zeker invloed op. En daarom is dit plaatje eigenlijk veel belangrijker. Want hier hebben ze, bij de PROMS wordt niet alleen gemeten wat het probleem is. Maar gaan ze ook altijd kijken naar hoe wordt dat dan ervaren. Dus hier zie je eigenlijk een overzichtje van de meest of zwaarst ervaren symptomen. En wat zie je dan? Dat problemen om seksueel opgewonden te raken eigenlijk op nummer 1 staat. Dus weliswaar komt het misschien niet zo heel veel voor of iets minder vaak voor. Maar het wordt als het voorkomt wel als heel problematisch ervaren. En we zien ook nog eens een keer dat op punt 4 staat verminderde interesse in seks. Dit is overigens een score van 1 tot 5. Even voor het onderzoek zal ik maar zeggen.
Want dit zijn eigenlijk dialysepatiënten, maar we zijn in Nederland ook bezig om te kijken of we prompts kunnen maken voor transplantatiepatiënten. Dat zit in een opstartfase, dus dat gebeurt nog niet overal. Maar waar dat wel gebeurd is, hebben ze ook gekeken naar symptomen die als zwaarst of als hoogst ervaren last werden gegeven. En wat zie je dan? Dat eigenlijk de eerste... Van 1 tot 3 staat iets wat seksueel gerelateerd is. Toen ik dit zag in 2022, toen schrok ik hiervan. Want heel vaak wordt er in voorlichting gezegd... problemen die u mogelijk heeft met seksualiteit... die zullen mogelijk opgelost zijn op het moment dat u getransplanteerd wordt. Maar eigenlijk... Als je dan hier naar kijkt, dit zijn wel klachten die mensen dus als heel zwaar ervaren. Nou klopt het eerste verhaal nog steeds. Dus heel vaak wordt na transplantatie seksualiteit een iets minder groot probleem. Sterker nog, afgelopen week was ik op de verpleegafdeling van nierziekte, was iemand getransplanteerd. En die zei, ik had weer voor het eerst een ochtenderectie. Nou, daar was ik toch wel een beetje door verrast, want dat was enige tijd geleden. Dus die was aangenaam verrast, zal ik maar zeggen. Maar dit gaat natuurlijk over, als het probleem zich voordoet, wordt het wel als heel zwaar ervaren. En dan nog is het natuurlijk wel bijzonder dat er in de spreekkamer... dat die olifant ook in de spreekkamer zit. Want dit is, als je dit ziet voor transplantatiepatiënten, best schokkend, vind ik. Dus dat de eerste 3 gaat over problemen met seksualiteit. Nogmaals, de andere problemen hebben daar ook weer invloed op. Het onderzoek van de NVN, de behoefteonderzoek, heeft ook naar dit soort elementen gekeken. Dus daar ga ik gelijk even met jullie langs. Dit was de vraag van hoeveel last ervaar je van problemen met seksualiteit en intimiteit. En dit is dus best heel veel, vind ik. Want als je kijkt naar veel last en heel veel last, of laten we deze er gewoon bij nemen, dus nogal wat last, veel last en heel veel last, dan is dat eigenlijk al meer dan de helft. Ik heb even percentages. Heel veel last is 9%. Veel last is 18% van degenen die geïnterviewd zijn. En dit is al 33%. Dus dan zitten we eigenlijk al meer dan de helft. In een andere vraag werd gesteld... van alle klachten die je ervaart... zijn seksuele klachten dan een van de meest belastende klachten. En dan zag je eigenlijk hetzelfde resultaat... want dan zie je dat 55%, hè, dus het waren ongeveer 71 mensen, 55% is het daar helemaal mee eens. Dus die zegt van de klachten die ik ervaar zijn, behoort seksuele klachten tot die eerste 3, wat ook wel weer veel is. En waar zit die belemmering dan? Dus de NVN heeft eigenlijk gevraagd van waar zitten die dan? En die loop ik even met jullie langs. Dus waar zit die belemmering in het dagelijks leven? De eerste is hier, ja, ik mis intimiteit. Dus emotionele en fysieke verbondenheid. Best veel. Dus 38% geeft dat aan. Relatieproblemen met mijn partner, dat is de volgende. Nee, dat lieg ik. Dat is deze. Dat is die rode. 23%. Mentale klachten. 18%. En andere belemmeringen 12, dus dat is die laatste. En een citaat die mensen konden ook naar aanleiding van dat behoefteonderzoek een soort opmerking plaatsen. En een van de opmerkingen die geplaatst was is, voor seksualiteit en intimiteit heb je een ontspannen hoofd nodig. Mijn hoofd zit vol met denkdingen. Ik kan het moeilijk uitzetten, ook tijdens seksualiteit. En dat is eigenlijk al een beetje wat Jacqueline in het eerste gedeelte aangaf. Hè, dat mensen, als je in je hoofd gaat zitten, dat dat enorm van invloed is op de seksualiteit. Dus dat vult eigenlijk heel mooi aan wat Jacqueline al aangaf. Daarbij is dit plaatje eigenlijk heel erg belangrijk om mee te beginnen.
Omdat deze taart bestaat uit 3 taartpunten. En die hebben een enorme invloed op elkaar. En die loop ik gewoon even met jullie langs. Want als mensen seksuele problemen krijgen, klachten die zorgen voor problemen bij de seksualiteit, begint dat doorgaans met een lichamelijk probleem. En je hebt al gehoord, vocht, minder goed opgewonden raken, erectieprobleem. Dus dat zit in die lichamelijke hoek. Maar als je daar niks mee doet en je laat het bestaan, is het binnen de kortst mogelijke tijd een psychisch probleem. Want je gaat erover nadenken, dat roept alle emoties op. Dus dat gaat invloed op elkaar hebben. Want we hebben ook al gehoord, als je namelijk heel erg hier gaat zitten, gaat dit een probleem zijn. Dus dit heeft al een enorme invloed op elkaar. Als je daar niks mee doet, dan kun je er natuurlijk kun je ervan uitgaan dat er binnen kortst mogelijke tijd een relationeel probleem ontstaat. Want iemand die heel erg in zijn hoofd zit, trekt misschien heel erg terug in de relatie. En gaat heel erg lopen nadenken. Geeft ook duidelijk aan minder behoefte te hebben aan seks. Ja, daar gaat een gezonde partner natuurlijk op reageren. En die gaat ook bepaald gedrag vertonen. Wat waarschijnlijk weer van invloed is op dat psychische stuk. En want als je dan een partner hebt die opeens op jou gaat reageren op een minder prettige manier. Dat kan ook op een prettige manier, maar laten we er even vanuit dat het op een minder prettige manier gaat. Dan zal dat zeker weer van invloed zijn op het psychische. Nou ja, en als, je kunt je voorstellen, als er hier van alles nog wat gaat gebeuren, dan zullen bij mannen die erectieproblemen niet kleiner worden. En bij vrouwen zal de opwinding ook niet beter worden. Dus daarom is dit plaatje eigenlijk, als je het hebt over seksuele problemen of problemen met intimiteit, eigenlijk altijd heel belangrijk om er even bij te pakken. Waarom is intimiteit nou zo'n belangrijk ding in het leven? En waarom is dat nou? Waarom kunnen we eigenlijk als mens niet zonder? Dat heeft met een aantal dingen te maken. Want intimiteit is eigenlijk iets wat heel erg onze kern raakt. Dus onze, het binnenste van ons binnenste, van wie wij zijn. En dat heeft ermee te maken dat als je intiem bent met een partner, dan word je heel erg gezien. Van ik mag er zijn. En het geeft een gevoel van eigenwaarde. Van ik ben een leuk mens. En dat doet ook een opmerking van wat heb je een leuke jas aan vandaag. Dat geeft ook een prettig gevoel. Maar een intiem contact, dus een partner die met jou intiem wil zijn, geeft die bevestiging veel meer. Dat geeft ook een bevestiging van de relatie. Mijn partner vindt mij nog steeds leuk en wij zijn nog steeds heel fijn met elkaar. Dat geeft ook een bevestiging. En helemaal in een periode dat je misschien wel wat twijfels hebt of misschien wel wat, misschien niet zo heel vrolijk wordt van je leven, is een bevestiging van je relatie natuurlijk heel prettig. Dus daarom is die intimiteit ook zo belangrijk. En wat ik net al zei, het raakt echt de kern. Seks is een sociale activiteit, maar het is een andersoortige sociale activiteit dan gezellig met je partner op het terrasje zitten. Dat is ook leuk, dat is ook fijn en dat is ook een bevestiging van de relatie. Maar dat raakt veel minder de kern dan seksueel contact. En je krijgt eigenlijk, dat is eigenlijk deze wisselwerking. Dus als die intimiteit er is en het gaat op een hele plezierige en prettige manier, dan geeft dat bevestiging. Maar als je dat dan niet krijgt, dan geeft dat natuurlijk een enorm gevoel van afgewezen zijn. En ook dat is weer een ander gevoel dan die jas die niet leuk is. Dus als een partner tegen je zegt, wat heb je nou voor een afschuwelijke jas gekocht? Dan komt dat veel minder hard aan dan dat iemand intimiteit afwijst. Dus ik hoop dat jullie dat verschil daarin zien. Dus dat geeft me aan hoe belangrijk dit onderwerp is. Dan zit er natuurlijk een hele, als we even naar die taartpunten kijken, dan wil ik even wat inzoomen op dat psychische stuk. Want daar zitten eigenlijk verschillende elementen die ik even met jullie langs wil lopen. Daar zitten heel erg de gedachtes.
Nou ja, we hebben net al wat citaten gehoord van ik zit heel erg in mijn hoofd. En, nou ja, en soms is dat ook lastig uit te zetten. En die denktrand, soms is het ook een denktrand waar iemand in zit, waar soms ook lastig uit te komen is. Dat speelt heel erg een rol. Daarnaast zijn er natuurlijk verschillende emoties. En die kunnen heel wisselend zijn. In dat behoefteonderzoek van de NVN was er eigenlijk een heel mooi overzichtje van waar die verschillende emoties zaten. En ik loop gewoon even langs, zodat jullie een beetje een indruk krijgen van waar dat dan in zou kunnen zitten. Angst. Angsten bijvoorbeeld voor het functioneren van de nier, transplantaatnier. Ik heb dat wel eens gehoord bijvoorbeeld dat net na transplantatie de partner weer graag seksueel contact wilde hebben. Maar de vrouw die getransplanteerd was, dat heel lastig vond, omdat er dan heel erg dicht tegen de transplantaatnier aan kwam. En nou ja, door het contact en de hevigheid en de passie, zij alleen maar bezig was met oh nee, mijn nier. En dus totaal niet opgewonden kon worden. Angst voor besmetting. He, dus sommige mensen hebben regelmatig een urineweginfectie en zijn dan bijvoorbeeld ook bang dat juist seksueel contact weer voor een volgende urineweginfectie zal zorgen. Angst voor de katheter, he, bij mensen die bijvoorbeeld een katheter hebben. Angst voor falen tijdens de seks. Nou, dat is zo'n beetje de meest vervelende die je volgens mij kunt hebben. Want als je dat continu loopt te denken, is het voor mannen al vervelend om überhaupt opgewonden te worden. En voor vrouwen hetzelfde, alleen zijn de effecten natuurlijk anders. Boos dat het allemaal niet lukt. En boos dat het pijn doet. Of boos dat je vermoeid bent. Verdriet dat je eigenlijk geen behoefte meer hebt. Verdriet wat je eigenlijk je partner aandoet. Hè? Dus dat jij geen behoefte hebt en wat het effect daarvan is op je partner. En twee hele nare gevoelens. Ja, die vorige waren ook niet fijn. Is vooral schuld en schaamte. En dus je schuldig voelen en je schamen zijn eigenlijk hele ontwrichtende emoties. Omdat als je eenmaal in die cirkel zit en daar niet met elkaar over praat, het heel lastig is om uit die schuld en schaamte te komen. Verminderd zelfvertrouwen werd nog genoemd en ook onzekerheid. Vooral als er weer fysieke tegenslagen waren door bijvoorbeeld een opname. Dus dit zit heel erg in aan die psychische kant. Wat zou je daar nou aan kunnen doen? Ik ga nog even terug, sorry. Wat bij die psychische kant misschien heel handig is, als je wat zelfonderzoek gaat doen, hè, wat de volgende dia gaat over zelfonderzoek, is om soms eens even terug te gaan naar de basis. Je hebt eigenlijk in het leven 4 basisemoties. Dat is handig om te onthouden, want basisemoties beginnen met een B. En ze zijn beginnen ook allemaal met een B. En er is er helaas maar 1 leuk en de andere 3 zijn minder leuk. Het gaat om blij. Dus daar zit, dat is de leuke, zal ik maar zeggen. Dus daar zit geluk en gelukzaligheid en allemaal van dat verheugd zijn, vrolijk. Daar zitten die emoties. En dan gaat de andere 3 zijn bang, boos en bedroefd. Boos, daar zit ook irritatie en frustratie. Dat zit in die hoek. Bedroefd is verdriet, dus tranen en droevigheid. En angst, bang is natuurlijk vooral ook de angstgevoelens. Maar die spelen juist, denk ik, in dit onderwerp een belangrijke rol. Dus als je wat zelfonderzoek gaat doen, is het altijd goed om juist te beginnen bij die 4 B's. Daarnaast is het altijd goed om te bedenken, je kunt een probleem hebben en het is belangrijk om te kijken of je dat als probleem ervaart of als je het als zwaar ervaart. Dat komt ook heel veel terug in situaties dat soms kan een probleem niet als heel zwaar ervaren worden, als het bijvoorbeeld dagelijks gebeurt, maar een probleem wat 1 keer in de week gebeurt, kan als heel zwaar ervaren worden. Dus dat is belangrijk om dat onderscheid een beetje duidelijk te krijgen. En om bijvoorbeeld om iets aan te geven, ik heb wel contact gehad met een patiënt die eigenlijk voor het starten van de nierziekte al veel minder behoefte had aan seks. En die kreeg door de nierziekte nog minder behoefte. Maar dat was eigenlijk niet eens zo'n heel groot probleem, want het was eigenlijk daarvoor al veel, die behoefte was daarvoor al veel minder.
He, dus nou, dan zal dat voor die persoon misschien als minder zwaar ervaren worden. Maar iemand die net aan het daten is of net iemand die alleenstaand is en dan opeens problemen krijgt met verminderde behoeften, ja, die zal dat als een veel grotere last kunnen ervaren. Dus het is altijd goed om te bedenken, wat is het probleem en hoe ervaar ik het als een groot probleem? Ervaringen in het verleden kunnen daar een belangrijke rol in spelen. Dus daarom noem ik dat wel altijd even. Dus dat heeft niet alleen te maken met vorige relaties die je gehad hebt, of vervelende ervaringen in huwelijken die je gehad hebt, bijvoorbeeld. Maar juist ook in het hele vroege stuk. Dus in het vroege stuk wat Jacqueline aangaf. Soms heeft het ook heel erg te maken met hoe je in je puberteit bezig bent geweest met het ontdekken van seksualiteit en hoe die ontwikkeling gegaan is. Zelfonderzoek. Ik gaf net al even een beetje aan. Wat kun je nou doen als je heel erg in die psychische hoek zit? Nou, dan is het dus heel goed om te bedenken, welke gedachten heb ik nou eigenlijk en welke emoties spelen daarbij nou een rol? Hè? Nou, dan kunnen die 4B's misschien een rol spelen. En welke ervaringen spelen daar een rol? Zelfonderzoek is altijd heel... Oh, laat ik even teruggaan. Is altijd heel goed en fijn, maar het is ook wel heel erg alleen. Je kunt je daar heel erg alleen in voelen. En soms helpt het dan om een gesprek te hebben met een naaste die heel vertrouwd voelt, maar niet je partner is. Om gewoon eens wat te sparren en eens te horen hoe die persoon daarover denkt. Hè? Dan is het natuurlijk fijn als dat een naaste is waar je je ook echt heel vertrouwd bij voelt. En als je dan dat gesprek aangaat, is het altijd handig om van tevoren te zeggen, ik wil eigenlijk alleen maar dat je vragen stelt en niet met oplossingen komt. Want dat gebeurt vaak. Ja. Dus als je gaat praten met een naaste en je noemt een probleem, wat is dan de normale reactie van die naaste? Die gaat zeggen, oh, dan moet je dit doen of dan moet je dat doen. Nou, dat is niet handig. Want het is vooral een soort onderzoekende fase. Dus geef dan altijd de tip. Ik wil even iets met je bespreken, maar ga me vooral vragen stellen. Nog niet met oplossingen komen. Ja, maar ook hoe die denkt. Ondersteuning is natuurlijk heel... Hè, dus als je hier zelf een beetje in vastloopt, dan is natuurlijk ondersteuning daar altijd daarin mogelijk. Hè, dus als je dan graag met een medisch maatschappelijk werker zou willen spreken, dan is die mogelijkheid er. Even voor de volgende dia kijk ik even naar Wanda of er vragen zijn. Nee, geen vragen in de zaal. Nee, dan ga ik verder. Dat zelfonderzoek is natuurlijk eigenlijk een heel rationeel gebeuren. Hè? Dus dat gebeurt heel erg tussen de oren. Dat is goed en belangrijk. Dus de opdracht die je misschien zelf aan naasten zou kunnen geven, zou ik ook aan jullie willen geven. Dus als je dat doet, vooral niet al te snel in... Die gaat uit nu. Ik weet niet, jullie kunnen het niet zien, maar ik weet niet, thuis zien ze het nog wel? Ah, hij is er. De beamer viel bij ons even weg. Ik weet niet hoe dat thuis was, maar... Maar hij is er weer in ieder geval. Ja. Dus vooral als je naar jezelf gaat kijken, ook niet al te snel in oplossingen gaan denken. Hè. Dus vooral proberen gewoon eens wat onderzoek te doen. En het zelfbeeld en lichaamsbeeld speelt daarin wel een belangrijk onderdeel. Daar zal ik zo even met jullie naar gaan kijken. Dat zelfonderzoek, daar gaan natuurlijk ook emoties komen. En wat is een natuurlijke reactie bij emoties? Bij de meeste mensen is dat als die emotie komt, dat de meeste mensen dan denken, ja, daar heb ik helemaal niks aan. Weg ermee. Hè? Dus we gaan dan heel snel rationaliseren. Dus we gaan dan nadenken over die emotie en het is niet functioneel. Zit ik hier te janken? Los dat nou op. Maar eigenlijk, als je daar snel doorgaat naar het vervolg, neem je eigenlijk niet genoeg aandacht voor die emotie. En dat is eigenlijk heel erg ontwrichtend. Want je bent dan eigenlijk niet lief genoeg voor jezelf. Want je hebt die emotie, je hebt verdriet, is heel normaal. En want daarom die laatste zin is eigenlijk een... Emoties zijn vaak heel passend bij een bepaalde situatie. En als je dan gaat zeggen, nee, stom emotie, weg ermee.
Heb ik niks aan, dan ben je eigenlijk jezelf niet serieus aan het nemen. Neem daar dus vooral ook de ruimte voor. Hè? Die emotie mag er gewoon even zijn. Mensen zeggen dan bijvoorbeeld ook, jij bent er maar niet mee bezig, kan er toch niks aan veranderen. Nu wil ik even met jullie kijken naar die twee onderdelen. Dus je hebt zelfbeeld en lichaamsbeeld. Dat zijn toch wel twee iets andere dingen. En dat wil ik even doen naar aanleiding van dat plaatje wat je ziet. Want dit is een wat oudere man die gezellig in de spiegel kijkt. Maar die man ziet eigenlijk iets heel anders in de spiegel. Ik weet niet wat jullie zien aan de linkerkant, maar ik zie een wat oudere man die in zijn koffie staat te roeren. Maar die man ziet iets heel anders in de spiegel. En dat is zijn zelfbeeld. Wat voor zelfbeeld heeft hij? Die man denkt, nou, daar staat een wat jongere man die nog in het laboratorium werkt. Deze man deed laboratoriumonderzoek. En dit is een jonge man die in het laboratorium werkt. Dus dat is het beeld wat deze man van zichzelf heeft. En als het gaat over intimiteit en seksualiteit, is zelfbeeld een heel belangrijk onderdeel. Dus dan is het goed om te kijken van, hoe zie ik nou eigenlijk mezelf? Hoe kijk ik naar mezelf? Wat voor soort mens ben ik? En hoe vind ik dat anderen naar mij kijken? He, dus hoe zie ik mijzelf in de ogen van anderen? Dus hoe denk ik dat anderen over mij denken? En mij zien als persoon? En hoe zie ik mezelf ten opzichte van bijvoorbeeld 30 jaar geleden? Of zie ik mezelf nog steeds als dezelfde persoon? Dus dat is eigenlijk het zelfbeeld. En dat zelfbeeld zegt iets over de hele mens. Dus hoe je denkt en voelt en hoe je je gedraagt en hoe je eruit ziet. En lichaamsbeeld zegt eigenlijk alleen maar iets over hoe je je lichaam ziet. Dus dat is eigenlijk het verschil tussen zelfbeeld en lichaamsbeeld. Lichaamsbeeld is hoe je jezelf ziet. En dan is dat plaatje daar heel handig. Deze jonge dame aan de linkerkant kijkt in de spiegel en ziet daar een wat oudere vrouw. En om het wat extremer te maken, ik heb wel eens een gesprek gehad met een jonge man en die zegt, ik lijk wel een oude vent. Dus dat zegt iets over hoe je naar je lichaam kijkt en naar jouw functioneren. En daarbij speelt, Jacqueline gaf het natuurlijk al een beetje aan, daarbij speelt natuurlijk ook hoe je lichaam eruit ziet. Ja, als je al 2 transplantaties hebt gehad en je hebt daarvoor PD gedaan en je hebt een keer acuut moeten starten met dialyse, dan heb je waarschijnlijk toch een redelijk gehavende torso waar een aantal littekens zitten. Daar kun je een bepaald beeld van krijgen. Wat heel erg van invloed is als je het hebt over intimiteit en seksualiteit, omdat dat ook weer van invloed is op hoe je denkt dat anderen naar jou kijken. En dus wat vind jij dat jou aantrekkelijk maakt voor anderen? Als dit een punt is, ik heb hier het met patiënten wel eens over, als dit een punt is, is het altijd heel goed om dat met partners te bespreken. Want laten we er even van uitgaan dat de man gehavend is. Dus de man heeft allerlei littekens en vindt eigenlijk dat hij er minder aantrekkelijk uitziet. Maar wat blijkt nou als je dat bespreekbaar maakt met de partner? Dat die vrouw zegt, nou dat lichaam, dat vind ik eigenlijk helemaal niet belangrijk. Wat vind ik nou belangrijk? Wat vind ik fijn? En wat vind ik ook opwindend aan jou als partner, zegt die vrouw, kan die vrouw dan zeggen, is hoe je naar me kijkt en hoe je met me omgaat en hoe je me aanraakt. Ja, dan maakt het dus eigenlijk geen fluit uit wat voor littekens je op je torso hebt. Dus dan is het dus eigenlijk heel belangrijk dat je daar met elkaar over hebt. Van wat maakt jou nou aantrekkelijk? Kan bij jou, hoe jij daarover denkt, wezenlijk anders zijn dan hoe jouw partner daarover denkt. En dat heeft natuurlijk altijd weer een soort fysieke kant. Hè, dus hoe je eruit ziet en wat dat allemaal doet in gedachtes. En klopt dat beeld, zal ik maar zeggen. De dingen die in de onderzoeken ook aangegeven waren, waren vooral de littekens, maar ook gewichtstoename. Soms na transplantatie vanwege de medicatie. En jezelf ook niet meer herkennen in de spiegel. Dat is ook wat deze jonge dame heeft. Die herkent zichzelf gewoon niet meer in de spiegel. En alle katheters werden aangegeven. In het onderzoek van de NVN hebben we ook even gekeken of we wat kunnen uitsplitsen naar leeftijdsgroepen.
En de vraag die hier gesteld was, was: heb jij problemen ervaren in jouw relatie in het afgelopen jaar? En de donkerblauwe is dan de groep 18 tot 35. De lichtblauwe zijn de 35-plussers. Deze groep van de. En de andere blauw is de 60-plussers. En daar zie je toch wel een verschil. En die is ook wel een klein beetje verklaarbaar, denk ik. Je ziet, hè, dus het gaat erover, heb je in het afgelopen jaar problemen gehad met relaties? Nou, als je dan naar wat jongere groep kijkt, dan hebben die dus als meeste ja aangegeven. En de oudste groep, dus de 60-plussers, die zeggen vooral nee. Nou, dat is niet helemaal onlogisch, denk ik, omdat in die groep, hè, die 60-plus groep, daar zal ten eerste zal de groep die een vaste relatie heeft groter zijn. En de mensen die een relatie hebben, hebben hem doorgaans ook langer. Dus hebben misschien ook al wel een beetje hun weg daarin gevonden. Dus daar is wel, nou, dit is wel een soort logisch vervolg. Maar we hebben het al een aantal keer over die olifant gehad. Die olifant die in de kamer zit. Dat is natuurlijk juist bij dit onderwerp, seksualiteit en intimiteit, een heel belangrijk punt. Omdat wat er eigenlijk vaak gebeurt, en daarom is dit wel zo'n goed plaatje, is, we hebben allebei door in de relatie dat die olifant er is. We voelen hem aan alle kanten. Maar we gaan het vooral niet met elkaar over hebben. Maar dit ziet er nou niet uit als een gezellige zaterdagavond op de bank. En dat is eigenlijk heel jammer. Welke elementen spelen daar nou in? Nou, daar spelen natuurlijk die gedachten en emoties. Hè. Laten we er even van uitgaan dat deze vrouw de nierpatiënt is. Hè. Dus daar spelen de gedachten en emoties die zij heeft richting hem. Maar er speelt net zo goed dat die partner ook allerlei gedachten en emoties heeft. Hè. Die moet ook dealen met deze olifant. Dus er gaan ook van alles en nog wat er van hem naar haar toe gaat. Daarbij moeten we niet vergeten dat, we hebben het net gehad over de ervaringen van de patiënt met nierziekte uit het verleden, als het gaat over seksualiteit en intimiteit, maar dat speelt natuurlijk ook bij die gezonde partner. Die heeft ook ervaringen in het verleden. En die heeft bijvoorbeeld ook mogelijk in een vorige relatie al wat moeten omgaan met een partner die heel gezond was, maar eigenlijk heel frigide of heel timide en weinig behoefte had aan seksueel contact. En die denkt misschien, nou, zit ik nou weer op de bank met iemand die dat zo heeft. Dus dat speelt dan een rol. Of dat terecht is of niet, daar moet je het dan met elkaar over hebben. Maar dat kan wel een rol spelen. Wat kun je daar nou aan doen? He, want ik heb nu vooral ook aangegeven waar alle problemen zitten. Als het daarover gaat. Maar wat kun je daar nou een beetje over doen? Nou, dan is er natuurlijk een ongelofelijke open deur, is erover praten. Nou, dat is een mega open deur. Alleen het grappige van die open deur is dat de meeste mensen niet naar binnen gaan door die open deur. Dus het is misschien een open deur erover praten, maar de meeste mensen doen het niet. En laten we eerlijk zijn, dat heeft niet alleen te maken met mensen met een nierziekte. Dat is ook in relaties met twee gezonde partners. Daar wordt ook bijzonder weinig over dit onderwerp gesproken. Dus het is een ongelooflijk open deur, maar het gebeurt ongelooflijk weinig. Dus dat is wel een begin. En daarbij is het, denk ik, voor patiënten heel fijn om eerst wat zelfonderzoek te doen. Dus eerst wat ik net al vertelde, van wat gebeurt er nou eigenlijk bij mij, wat voel ik en wat denk ik. En dan dat gesprek met partner aan te gaan. Want daardoor kun je natuurlijk heel erg begrip creëren. Dus een partner kan dan gaan begrijpen wat er speelt in jouw situatie. Met vrienden en vriendinnen erover praten kan ook begrip bij die personen krijgen, maar het kan jou ook enorm helpen om ook het een beetje in een wat breder kader te zien. Dus dat het niet alleen een punt is wat bij jouw eigen relatie een rol speelt, maar bijvoorbeeld ook bij een hele hoop andere mensen in andere relaties. En nou, zo'n dag als vandaag staat natuurlijk een heel goed voorbeeld van lotgenoten. Ik heb er nog wel wat achter gezet. Hè? Dus lotgenoten zijn mensen die in exact dezelfde situatie zitten. Maar ook bij lotgenoten zit soms wat schaamte.
Dus die kunnen soms ook nog wel iets wat rooskleuriger voorstellen dan, dan het daadwerkelijk ook is. Dus nou, dan is het wel fijn als lotgenoten in ieder geval eerlijk zijn. En dat bespreekbaar maken. Nou ja, er zijn wat dingetjes die ik jullie daarin wil meegeven. Erover praten is dus het doel. Ja, en niks zeggen is dan eigenlijk altijd de makkelijkste weg. Ja, dus er is een open deur waar we doorheen kunnen, erover praten. Maar de makkelijkste weg is gewoon maar niet door die deur heen gaan. Maar als je dat dan doet door die deur, dan levert het altijd ongelooflijk veel op. En eigenlijk de meeste mensen die dat gaan doen, zullen terugkomen met de opmerking, ja, dat was toch wel heel fijn. Ja, ik zag er ongelooflijk tegenop, maar het was heel fijn dat ik dat gedaan heb. Maar ja, hoe kom je dan die drempel over? Citaat bijvoorbeeld in het onderzoek was, als tip, blijf je gevoelens en gedachten delen met je partner. Geef goed aan hoe je je voelt en waar je behoefte aan hebt. Nou, dat is denk ik al een prachtige tip. Maar ik heb er nog een paar op een rij gezet. Want het begint wel bij eerst duidelijk te krijgen wat je zelf denkt en voelt. Want als je het gesprek aangaat en je hebt zelf nog niet helemaal duidelijk wat jij denkt en voelt, dat is wat lastiger. Dus begin eerst met dat zelfonderzoek. Dat is denk ik heel belangrijk. Begin het gesprek dan het liefst op een niet zo beladen moment. He, dus op het moment dat je bijvoorbeeld seksueel contact hebt en het niet zo lukt en het allemaal wat onhandig is, dan is dat niet het handige moment om te gaan communiceren. En dus doe dat vooral op het moment dat je denkt, oh, nu sta ik heel ontspannen. We zitten lekker op de bank, het is eigenlijk heel fijn. Dat is een handig moment om het te bespreken, want dan heb je namelijk beide rust om het erover te hebben. En dan is het niet zo'n beladen moment. Probeer dat dan vooral ook onderzoekend te doen en niet als een soort aanval. En probeer zo in die aanvalverdediging daar een beetje uit te blijven. En dus laten we eens samen kijken wat we kunnen doen en wat behoeftes zijn, zonder heel erg in die aanval te zitten. Of, volgende, wat je bij vrienden ook al zegt, niet direct te gaan zitten in de oplossingen. En want ook een partner zal misschien heel snel met je mee gaan denken over oplossingen, maar ziet vooral als van, nou, laten we het daar gewoon de komende tijd eens wat vaker over hebben. Hè? Als een soort, het helpt soms om het dan niet te zien als een moment en klaar, maar meer als een soort proces. En kijk vooral naar mogelijkheden. Jacqueline gaf dat natuurlijk ook al een beetje aan. Je kunt natuurlijk met elkaar kijken. Je zit vaak in zulke vaste patronen. Je kunt eens kijken van, nou, kunnen we dat niet op een iets andere manier doen? En evalueer dat dan ook. Dat klinkt altijd heel suffig, maar maak er dan even gewoon een grapje over. En zeg van, nou, even een evaluatiemomentje. Want dat helpt namelijk wel dat je ook een terugkoppeling krijgt als je patronen probeert te veranderen. En mocht je nou in die fase denken, nou ja, maar we blijven daar toch in vastlopen, neem dan gewoon contact op met professionals. En ga daar gewoon met professionals over praten en vraag gewoon wat ondersteuning. Citaten van anderen was bijvoorbeeld ook, hè, er was ook in het onderzoek gevraagd naar tips, van altijd kijken naar nog wat wel kan en daarna ook naar handelen. En probeer vooral van een afstand te bezien. Hè. Dus ga vooral uitzoomen, dat geeft vaak meer ruimte. Nou, dat zijn denk ik hele mooie tips. Ik heb nog een taart voor jullie. Deze taart geeft eigenlijk een vergelijkbare situatie als die taart die we net hadden. En dat wil ik ook even melden, omdat dit wel van belang is, ook als je het juist gaat hebben over seksualiteit en intimiteit. De nierziekte en overige ziektes die je hebt en alle lichamelijke klachten en de effecten die je daarvan hebt, dat zit eigenlijk in deze taartpunt. Maar wat is daar ook van invloed op, is de fase in je leven. Dus daar bedoel ik eigenlijk mee. Als je in je puberteit zit, of je bent jong volwassene en je bent aan het daten, dan is dit van wezenlijk ander belang dan dat je al 60 jaar getrouwd bent en inmiddels 85. Dan is dus dit onderdeel is enorm van belang. Dus als er verminderde behoefte aan seksualiteit is en je bent 85, dan zal de relatie hiertussen veel minder sterk aanwezig zijn dan dat je aan het daten bent en erectiele problemen hebt. Dan is dit natuurlijk wezenlijk van belang.
Ik noem dit ook even omdat fase in het leven ook voor de seksuele behoeften en de seksuele gevolgen bij gezonde mensen ook heel erg van invloed is. Dus het is altijd heel goed om te kijken naar de fase in het leven waar je zit. En dan maakt leeftijd natuurlijk ook heel erg uit. Dat zei ik net natuurlijk al, maar leeftijd heeft heel erg ook te maken met vrouwen die bijvoorbeeld in de overgang zijn. Hè, dat is natuurlijk ook eigenlijk een fase. Dat zal natuurlijk ook weer van invloed zijn op de behoefte aan seksualiteit. Maar dat is ook bij gezonde mensen. Dus dat, die element is altijd belangrijk om mee te nemen als je het gaat hebben over, nou ja, over de effecten van de problemen die ervaren worden. Er is gevraagd in het behoefteonderzoek of je genoeg steun had van de mensen om je heen. Nou ja, dit is eigenlijk een overzichtje daarvan. Ja en nee is ongeveer evenveel. Dus laten we zeggen ongeveer de helft wel en de helft niet. Die soms even achterwege laten. En dat zijn natuurlijk eigenlijk best hele fijne dingen om dat spiegelen. Want dat is eigenlijk wat je doet als je een gesprek hebt met naasten, spiegelen altijd heel fijn is. Dus even je verhaal spiegelen aan het verhaal van een ander. Komen we op het punt van de alleenstaande. En dat is ook, laat ik even beginnen met het onderste punt. Dat is eigenlijk ook een oproep aan professionals. Omdat met mensen die in een relatie zitten, seksualiteit al een soort olifant in de spreekkamer is. Maar bij alleenstaanden wordt het niet eens gezien. Is die olifant er überhaupt niet, denk ik. Want die wordt überhaupt niet gezien. Maar dat is niet, vind ik, reëel. Want alleenstaanden hebben ook een seksuele behoefte. En hebben ook behoefte aan intimiteit en seksualiteit. Sterker nog, die zullen dan mogelijkerwijs zelfbevrediging doen. Maar bij zelfbevrediging kunnen exact dezelfde problemen voorkomen als bij seksualiteit in een relatie. Dus eigenlijk is dit ook een oproep aan professionals om juist ook aandacht te hebben voor de alleenstaanden. En dat is eigenlijk in dit stukje wel goed, in dit onderzoek goed aangetoond in het behoefteonderzoek van de NVN. Hier zie je weer die drie verschillende leeftijdsgroepen. Nou, die drie aan de rechterkant, die kunnen we gewoon weglaten. Maar hier zie je eigenlijk dat eigenlijk in dit zijn 14% van alle ondervraagden waren alleenstaande of waren bezig met daten. En dit zijn eigenlijk de reactie van die 14%. En van die 14% is gevraagd, hebben jullie problemen? Ervaren jullie problemen op het gebied van daten en romantische relatie aangaan? Nou, een hele grote groep van alle categorieën ervaart geen problemen. Nou, dat is heel fijn. Maar er is wel een groep die wel problemen ervaart. En daar moeten we ook aandacht voor hebben. Dus ook al is dit een niet grote groep, moeten we daar wel aandacht voor hebben. Tip van mensen die, hè, want er werd ook aan deze mensen gevraagd, maar heb je misschien, hè, dus de mensen die geen problemen hebben, hebben jullie misschien een tip? Nou, blijf bij jezelf. En als je een ander je nierziekte niet accepteert, is die jou misschien ook helemaal niet waard. Deze groep, een citaat uit die groep was, ik vind het moeilijk om het bespreekbaar te maken, want daar kunnen mensen van afschrikken. En als je het vertelt dat je nierziekte hebt, nou, dan haken ze af. Nou, een andere opmerking was, als je zegt dat je date en dialyseert, haken ze meteen af. Dus dat zegt wel iets over dat we echt aandacht moeten hebben voor het effect van de nierziekte op deze groep. Hè? Dus op die alleenstaande of die groep die aan het date is. Om even door te gaan op die tip van, nou, maak het vooral bespreekbaar, want als ze jou niet accepteren, dan, nou, dan zijn ze jou ook niet waard. Daarin is het wel goed om te bedenken, wat past bij mij? En daarin heb je eigenlijk een soort, nou, verschillende vormen. Je hebt de directe en ik ben duidelijk en het kan me duidelijk zijn. Dat soort types heb je. Nou, dat kan prima. En dat past dan misschien bij jou. Maar je hebt ook mensen die vinden het fijner om het wat te loops te doen en wat luchtig te houden. En het gewoon zo een soort te langzaam in het gesprek te doen. En er zijn ook mensen die vooral zeggen van, nou, ik wil eerst gewoon 2 dates gehad hebben om te kijken van, hebben we een soort klik?
En als die klik er is, nou, dan is het oké. Dan, dan voel ik nabijheid en dan kan ik erover gaan praten. Dus het is vooral belangrijk voor jezelf om te kijken van wat voor soort type ben ik en wat past bij mij. Er is geen goed of kwaad, denk ik, maar vooral van wat past bij mij. Voor deze groep is ook gevraagd hoeveel last ervaar je op het gebied van daten en een aangaan van een romantische relatie in de afgelopen jaar. En als je dan die groep veel last en heel veel last bij elkaar optelt, kom je al op 48%. Dus dat vond ik best veel. En dus dat de helft van de alleenstaanden veel last of heel veel last ervaart bij het aangaan van zo'n relatie. En dus een iets andere vraag is dat eigenlijk. Nou, ik nader het einde van mijn presentatie, want als laatste, als mijn... Hij doet het weer. Ja. Hebben we natuurlijk ook nog een olifant in de spreekkamer. Want dat was het prachtige artikel in het Nieuw Magazine, wat ik echt een heel goed artikel vond. Er staan altijd goede artikelen in, maar deze was ook weer heel goed. Omdat het eigenlijk inging op het promotieonderzoek van Gabi van Eck. Die heeft in het LUMC als uroloog in opleiding een onderzoek gedaan en heeft daar eigenlijk gevraagd aan professionals, hoe ga je daar nou mee om? Vanochtend hoorde ik van Jacqueline Knol, we zaten samen in de auto, hoorde ik ook dat zij ook al een vergelijkbaar onderzoek een keer gedaan heeft in haar eigen omgeving. Nou, daar kwamen wel vergelijkbare dingen uit, dus dat bevestigt eigenlijk het promotieonderzoek van Gabi. En daar blijkt eigenlijk uit, nou, het wordt nauwelijks of niet besproken. En als het besproken wordt, misschien eenmalig. Maar wat er ook uit voorkomt, is dat eigenlijk al die professionals wel realiseren hoe belangrijk het is. Nou, dat is natuurlijk eigenlijk gek. Want dan realiseer je dat het heel belangrijk is, maar je bespreekt het niet. Dat lijkt me toch, lijkt me niet helemaal fijn voelen voor die professionals. Maar daarbij speelt, dus het belang wordt wel gevoeld. Dat is denk ik belangrijk. Maar ja, hoe moet je dat dan doen? Heel veel polies duren ongeveer een kwartier. Ja, ik weet niet hoe het door jullie is, maar de meeste polies duren ongeveer een kwartier. En daar moet best al veel in besproken worden. En dit is nou niet een onderwerp wat je ook even in 2 minuutjes doet. Ja, dus als je dit zou willen bespreken, dan moet je daar ook even de ruimte voor creëren. En wat artsen ook aangeven is dat als ze dat zouden doen, hebben ze ook wel een beetje het gevoel, ja, wat kan ik er dan mee? Dus dan komt dat probleem op mijn bord en wat kan ik er dan mee? Nou ja, wat ik eigenlijk heel mooi vond van het verhaal van Jacqueline, is dat ik denk, nou, je kunt in ieder geval het verhaal aanhoren en goed doorverwijzen. Dat lijkt me al een hele zinvolle. Dus dat is eigenlijk echt wel een oproep aan de professionals, of in ieder geval ook doorverwijzen naar iemand die even kan meedenken. Dus als het vooral op dat psychische, mentale en relationele vlak zit, dan is doorverwijzen naar maatschappelijk werk natuurlijk heel zinvol. Maar ook een oproep aan jullie als patiënten. Dus als de problemen er zijn, dan is het ook belangrijk om het bespreekbaar te maken. Maar een tip is dan eigenlijk om dat van tevoren te doen. Dus bijvoorbeeld als je het fijn vindt om een keer met een arts erover te praten, dat je dan bijvoorbeeld zegt, nou, ik heb ook nog een probleem met intimiteit en seksualiteit. Kunnen we het daar de volgende keer even wat uitgebreider over hebben? En dan weet die arts dat, kan die zich daarop voorbereiden. Sommige mensen doen dat gewoon via digitale kanalen. We hebben in het Radboud mij in Radboud. Nou, dan is het een berichtje sturen even naar je arts, van ik ben er volgende week weer, maar ik wil het eigenlijk graag een keer even over dit onderwerp hebben. En dan kun je een soort ruimte voor jezelf creëren, zodat er dus ook tijd is. Dat is denk ik heel belangrijk. En dit is eigenlijk een soort bevestiging daarvan. Hè, want het behoefteonderzoek is gedaan van, worden die problemen dan besproken met jouw behandelend arts? Nou ja, 50% zegt, nee, we hebben het echt nooit over. En als je dan kijkt, hè, dus regelmatig is maar een heel klein clubje. Hè, dus zelden ook nog eens een keer, zelden is ook een grote groep 18. Hè, dus je kunt eigenlijk zeggen al, 68 is zelden of nooit. Terwijl dat nog steeds wonderlijk is, om even weer terug te komen op die proms. Het wordt wel als heel zwaar ervaren. Dus dan is het eigenlijk raar dat dat niet besproken wordt.
Nou ja, daar hebben we het net al een beetje over gehad. Hè. De artsen, reacties vanuit dat behoefteonderzoek was dan, ja, de arts vraagt niet na. En ik verwacht ook niet dat hij een oplossing heeft. Dus nou, dan maak ik het maar niet bespreekbaar. Maar er zijn ook patiënten die aangegeven hebben, maar ik wil het gewoon eigenlijk liever zelf oplossen. Ik voel ook toch een soort gêne om dat bespreekbaar te maken. Dat vind ik toch ook wat ongemakkelijk. Hè. Schaamte en ongemak zitten daar toch ook een beetje in. Ik vind het lastig om het over te beginnen. Ik ervaar het als een privézaak. Ik kan het niet eens met mijn partner bespreken. Dus waarom zou ik dat dan bespreken met mijn arts? Er was ook nog een citaat van een partner. Dat vond ik wel heel mooi. Dus die wil ik ook nog even aan jullie doorgeven. Er is geen enkele zorgverlener die ooit gevraagd heeft naar dit onderwerp. Hè, of dat nog wel oké was. Zelf ben ik er als partner nooit over begonnen. Omdat ik niet wil dat dat als een soort verwijt wordt gezien. Nou, dat vind ik een hele liefdevolle opmerking. Ik weet niet hoe jullie erover denken, maar dat klinkt heel liefdevol. Maar het lost het probleem niet op. En dus nogmaals, ook deze partner zegt eigenlijk iets heel liefdevols. Hè, want die wil het eigenlijk niet bespreekbaar maken. En denkt, ja, dan zeg ik weer van, jij hebt een probleem. Dus dat is eigenlijk heel liefdevol. Maar het lost het probleem niet op. Nou, Jacqueline had deze gelukkig ook al gemeld. Als jullie naar aanleiding van dit webinar of deze dag, deze themadag, nog wat meer zouden willen onderzoeken, is dit wel een hele goede website, vind ik. Sick and Sex. Er zijn ook nog wel wat webinars op te zien. Verder is nieren.nl natuurlijk ook altijd een hele goede website. Daar staan zeker ook nog wel wat aanvullingen op het verhaal van wat wij gehad hebben. Ik kijk even naar Wanda of er nog vragen zijn. Ja, er is één opmerking binnengekomen. Kijk of je daar ook nog tips voor hebt. Ik ben benieuwd. Deze mevrouw die zegt, na transplantatie reageert je omgeving vaak dat alles nu toch is opgelost. En dat geldt niet alleen voor de omgeving, maar artsen doen dat eigenlijk ook vaak. Waardoor je zelf als patiënt eigenlijk ook wel gaat denken dat alles oké is. Dus hoe ga je daarmee om? Ja, dat is een algemeen beeld. En ik moet eerlijk toegeven, ik werk 14 jaar in de nefrologie, maar daarvoor dacht ik ook, ja, je stopt er een nieuwe nier in en het is allemaal klaar. Daar denk ik nu wat genuanceerder over. Dus ik vind de reactie van die omgeving is eigenlijk heel begrijpelijk. Want die hebben de kennis niet. Die hebben de kennis niet en die zijn niet goed geïnformeerd. Dus als dit soort situaties zich voordoen, ik vind het wat anders bij die professionals trouwens. Maar als deze situatie zich bij naasten voordoen, dan zeg ik altijd, als naasten geen begrip tonen, heeft dat vaak te maken dat ze niet goed geïnformeerd zijn. Want als ze namelijk goed geïnformeerd zijn over hoe het met jou gaat en wat er ook allemaal mis kan gaan bij een transplantatie en hoeveel tegenslagen je kunt hebben, dan zullen ze anders reageren en dan zullen ze ook op een andere manier begrip tonen. Dus voor naasten denk ik altijd heeft het heel erg te maken met dat je gewoon in gesprek moet zijn met ze en vooral ook af en toe moet vertellen hoe niet goed het gaat. Omdat heel veel klachten niet zichtbaar zijn. Vermoeidheidsklachten zijn een hele belangrijke. Ja, als jij gezellig op een stoel zit en je zit gezellig te babbelen, ziet niemand dat jij vermoeidheidsklachten hebt. Dus dat moet je echt benoemen. Richting professionals vind ik wel een ander verhaal. Omdat wij als professionals wel weten wat het gevolg is van een transplantatie. Dus in die zin vind ik als je daar toch merkt dat, dat professionals niet helemaal voelen wat je denkt en hoe jouw situatie is, is wel de oproep nog wel, vertel het ze vooral. Dus als reactie daarop. Dus ik hoop dat dat voldoende antwoord is op deze vraag. Zijn er nog vanuit de zaal nog vragen? Voordat Wanda kan afsluiten. Aan jou. Eerst even applaus voor Gerben, denk ik. Hij lijkt er wel op zijn plaats. Goed. Dit was alweer het einde van het ochtendprogramma. Heel erg bedankt aan Jacqueline en Gerben, dat allereerst. Voor de mensen hier aanwezig, zij blijven gewoon en doen ook het middagdeel, dus er is nog voldoende ruimte voor vragen. Voor de mensen thuis, die kunnen zo meteen gaan afsluiten. Heel erg bedankt voor het luisteren, voor het kijken en voor de vragen. Jullie krijgen allemaal per mail digitale goodiebag. Daar staan ook de links in die in de presentatie zijn genoemd. De presentaties zelf komen erin. En er komt nog een evaluatieformulier waarvan wij er hele hopen terug hopen te zien. Volgens mij
was dat het voor nu. Jullie hebben eigenlijk alles al genoemd. Dus ik sluit bij deze af. En ik wens de mensen hier voor vanmiddag nog heel veel plezier.